Efteling is voor mij gezien ook iets te maken met wat een bijdrage van het sfeerfestival. Sabes? Video is een keer in. Kijk. Zie jij die vis?
Ze maken wel echt opname, hè? En dat platform. Dan is het
Oh, wat een mooie pasta. Kijk, in sprookjes is alles mogelijk. Troonzacht, sweet drinks,